In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we gaan na de reclame kijken naar een symposium bij de Universiteit van Curaçao. Maar eerst het belangrijkste nieuws. SOAW heeft 1,3 miljoen over voor uitzendbureau Topflex, Jobflex, niet Topflex, maar Jobflex, om te zorgen dat er 40 tijdelijke werknemers komen. Dat meldt de Extra vandaag en die baseren dat op papieren op documenten binnen het ministerie van vorige maand. Eind vorig jaar is er al contact geweest met Jobflex. Er is ook door de minister van SOAW geld gevraagd aan minister Sylvania. En nu lijkt het zover dat Jobflex er gaat voor zorgen dat er 40 mensen tijdelijk bij het ministerie gaan werken. Volgens het regeerakkoord zijn er heel veel projecten die nu al een achterstand hebben gehad. Of die nog niet eens gestart zijn. Daar moeten die tijdelijke hulpkrachten mee werken. Ook moeten er meer dan 300 aanmeldingen van mensen die onderstand hebben aangevraagd nog verwerkt worden. Er is veel werk te verrichten. En daarom is er dus 1,3 miljoen vrijgemaakt voor 40 tijdelijke werkkrachten. Flinke stijging, benzineprijs. U zult het wellicht al gehoord hebben. De benzineprijs gaat vanaf volgende maand flink omhoog. 13 cent per liter. En dat betekent dat iemand die gewone benzine tankt op Curaçao 2,44 gulden gaat betalen. De dieselrijders moeten 1,74 gulden per liter betalen. Het heeft allemaal te maken met de stijging van de internationale prijzen van ruwe olie. Die zijn in de afgelopen maanden flink gestegen en dat heeft nu zijn effect op de benzineprijs op Curaçao. Ander onderwerp over brandstof. Er komt een betere kwaliteit van de brandstof. Zoals u wellicht weet, enkele maanden geleden was er een openbare discussie. Veel op sociale media, maar het ging erover dat de kwaliteit van de benzine op Curaçao niet goed genoeg zou zijn. Minister Seintje heeft toen een werkgroep ingesteld en dit heeft tot gevolg dat we in november gebruik kunnen gaan maken van benzine van een betere kwaliteit. Vergelijkbaar met het Euro 4 niveau in Europa. En volgens Seintje is dat goed nieuws voor de automobilisten op Curaçao. In september zal er een campagne van start gaan waarin de mensen informatie krijgen over deze nieuwe benzine, over dit nieuwe type benzine. Ontploffing in een restaurant. Het is al dinsdagavond gebeurd, maar u ziet op de beelden dat er een ontploffing heeft plaatsgevonden bij een Chinees restaurant bij de parkeerplaats van het oude Seos. Er was gas ontsnapt en dat leidde tot een ontploffing. De eigenaresse raakte gewond aan haar borst en moest naar het ziekenhuis gebracht worden. Er is daarna onderzoek gedaan en ja, het lijkt er toch allemaal op dat er iets mis is gegaan met een van de gasflessen al daar. Het had veel erger kunnen aflopen, zo heeft de politie en de brandweer laten weten, maar het is natuurlijk toch heel vervelend wat er gebeurd is. Aanpak van geweld op scholen. Minister van Justitie, Shelton Hato, wil iets doen aan het geweld tussen leerlingen. Sinds het begin van het schooljaar zien we weer allemaal video's van leerlingen die elkaar aanvallen, aan de haren trekken, slaan. Vaak wordt dat nog opgejut door andere leerlingen. En daar moet iets aan gedaan worden, al dus de minister. Hij heeft overleg gepleegd met onder meer de politie, het Openbaar Ministerie en de Unit Onderwijs, Jeugdzorg en Zorg. En daarbij is een actieplan opgesteld met concrete maatregelen om vechtpartijen op scholen en tussen scholieren op straat aan te pakken. Volgens de minister moet er nu wat gebeuren en daarom is deze actieplan opgesteld, omdat het anders verder uit de hand loopt. School moet een veilige plaats zijn, aldus de minister. Rechter vernietigt vergunning. Dat is een bericht dat de Extra vandaag heeft. De rechter heeft gisteren uitspraak gedaan over een benzinepomp die zou moeten verrijzen bij Grote Berg. Maar dat nieuwe benzinestation in de buurt van Malpais komt er niet. Dat heeft voorlopig in ieder geval heeft de rechter bepaald. De associaties van pomphouders, Copda en Assogas, hebben namelijk met succes een rechtszaak tegen de overheid en Santa Helena pompstation gewonnen. De rechter heeft nu de verleende vestigingsvergunning voor het tankstation bij Malpais ongeldig verklaard. En de minister moet nu binnen 4 maanden een nieuw besluit nemen over de vergunningsaanvraag. Wordt vervolgd.
En dan de voorbereidingen voor World Cleanup Day. Het is zover. Volgende maand op 16 augustus is de internationale dag van de schoonmaak. En gisteren vond er door de Curaçao Stichting Curaçao Cleanup een symbolische start plaats van deze schoonmaakdag. En eigenlijk moet het schoonmaken niet meer op 1 dag worden gevierd, maar iets voor het hele jaar, zo zegt de Curaçao Cleanup. En daarom zal er meer contact worden gezocht met de wijken de komende tijd, zodat het schoonmaken iets dagelijks wordt en niet meer 1 keer per jaar zoveel aandacht moet krijgen, maar gewoon dat Curaçao altijd schoner is. Mooi vooruitzicht. Even na de reclame zijn we zo bij u terug. Essa aqui da família Coopera. Biba junto de nang barrio na Curaçao. Tinha tata e mama trajado, e yunang huela pensiona e nang cacho. Nang tapasa hopi tempo junto, ta come, bebe, hari, pleita, keiru, traha, hunga e hasikos ku nos ta hasi na Curaçao de nos vida diario. Nang sa o censo ta 100% anônimo. E, nang sa o censo 23, não ta pahaya informação personal, mas pahaya vista total de nos país. Cooperando, abo ta ajuda instância na Curaçao hanya bom data com qual nang portuma decisão informar. Pensei, nos turco ta biba aqui, seja legal ou não, ta vai cooperar. CBS ta informar abo tocante censo 23. E família aqui ta cooperar. Abo também? Panosa como nos está. Onderzoeker Dr. Odette van Brummen-Girigori doet al lange tijd onderzoek naar ouderbelasting. Dat is het werk dat ouders moeten verrichten met hun kinderen, voor hun kinderen die op school zitten. Dat is erg hoog op Curaçao. Dat bleek uit een rapport dat zij eerder dit jaar heeft uitgebracht. Daarna is er veel overleg geweest met het ministerie van Onderwijs, maar ook met scholen. En er is zoveel interesse in dat rapport en de aanbevelingen dat er nu een symposium zal worden gehouden. Dat vindt plaats op 31 augustus. Voordat we daar verder met mevrouw van Brummen-Girigori over praten, wilde ik ook van haar weten hoe het gaat met het rapport en de gevolgen daarvan. Zijn er al conclusies getrokken? Nou, ik merk wel dat het heel erg leeft, dus men is wel mee bezig en ik merk ook dat er echt sprake is van een bewustwordingproces dat gaande is. Maar ik merk ook wel dat ze moeite hebben om hoe gaan we dat ombuigen in de praktijk. Scholen? Ja, de scholen hebben wel moeite, maar ik moet wel zeggen, ze zijn wel positief. Best wel veel scholen hebben mij benaderd en gevraagd van, wil jij even langskomen en met het team spreken, zodat we kunnen kijken hoe wij die situatie kunnen remediëren. En je gaat ook langs bij de scholen, je praat ook met de scholen? Ik ben bij een aantal scholen geweest, maar op een gegeven moment is het natuurlijk heel veel geworden. Dus vandaar dat wij ook hebben gekozen om één symposium te doen en iedereen die geïnteresseerd is uit te nodigen. Volgende week donderdag, 31 augustus. Daar gaan we zo verder over. Mijn vraag is nu, er is een nieuw schooljaar begonnen. Is de druk voor de ouders, de ouderbelasting, nog net zo groot als in het vorige schooljaar? Of is er toch iets veranderd? Ik merk dat er wel iets is veranderd, maar het is nog niet het wenselijke niveau. Maar de scholen willen er wel aan werken? De scholen die mij hebben benaderd wel. Dus, Okay. Maar natuurlijk, ik zou natuurlijk een hertest moeten doen om echt te weten van, is het inderdaad veranderd in vergelijking met het vorige schooljaar? En dat hou ik nog even te goed, want dat heb ik nog niet gedaan. En de minister, heeft hij al een nieuw beleid bij elkaar gehouden? Dat is een goede vraag. Ik moet wel zeggen, we zijn wel in gesprek met afdeling beleid van het ministerie van Onderwijs. En zij beseffen ook wel dat dit eigenlijk kansongelijkheid eigenlijk stimuleert. En wij zijn wel met hun in gesprek geweest. Zij zullen ook op die dag zelf ook hun visie geven over het hele huiswerkbeleid. Dus ik sta wel positief tegenover dat er iets gaat gebeuren. En dan het aanstaande symposium op 31 augustus. U kunt er naartoe, moet zich wel aanmelden. Maar Odette van Brummen-Girigori legt uit wat mensen kunnen verwachten. Het wordt gehouden op 31 augustus op de University of Curaçao. Het is een symposium onder de titel Ouderbelasting door huiswerk en schoolwerk op Curaçao. Implicaties, suggesties en een wettelijk kader. Heel breed. Mensen kunnen langskomen, kunnen daar naartoe gaan, meediscussiëren en op de hoogte worden gebracht van alles wat er speelt. Klopt. Dat is zeker. Iedereen is van harte uitgenodigd om aanwezig te zijn. Ze moeten wel registreren via de site van UOC. Dus dat is wel belangrijk. www.uoc.com
ouderenbelasting. Dus dan moeten ze wel even heen gaan. En dan hebben we gewoon zo en zo mensen vanuit het ministerie die hebben een woord. Inspectie, mijn persoon zelf, de rector magnificus. En aan het eind hebben we een paneldiscussie waar ze vragen kunnen stellen. Ja, want je noemde net al, het leidt tot kansenongelijkheid. Omdat als er ouders zoveel moeten begeleiden bij het huiswerk van hun kinderen. En niet alle ouders kunnen dat, hebben Klopt. of niet de tijd of de kennis daarvoor. Klopt. Heeft dat negatieve gevolgen voor de kinderen? Ja, zeker weten. Dat is wel bewezen. Dus dat kinderen die niet geholpen worden na schooltijd, dus niet door de ouders zelf of ook niet via een huiswerkbegeleiding, die presteren minder goed op school in vergelijking met kinderen die wel die vangnet hebben. En is het alleen maar toegankelijk voor ouders die heel veel werk hebben met hun kinderen of voor iedereen die... Nee. Het is voor iedereen die geïnteresseerd is in het onderwerp, iedereen die daarmee direct of indirect mee te maken heeft, die zijn gewoon van harte welkom. En je blijft doorgaan met dit onderwerp? Jazeker. Ik blijf zeker doorgaan, dat kan ik zeker beloven, totdat ik echt denk van nu hebben wij een stadium bereikt die acceptabel is voor de ouders en kinderen en dat de scholen zich ook in kunnen vinden. En dan gaan we naar een onderzoek dat Caribisch Netwerk op de agenda heeft gezet. Er is een video geplaatst waarin aandacht wordt gevraagd over de wijze waarop Curaçao met de natuur moet omgaan. Dit in relatie met het eilandelijke ontwikkelingsplan. Dat ontwikkelingsplan is al bijna 100 jaar oud en daar is veel kritiek op. Door een interview met Melvin Maxijntje wordt er nu aandacht besteed aan de vraag hoe we beter om kunnen gaan met dat ontwikkelingsplan. En hoe we moeten kijken naar veranderingen. Dit allemaal naar aanleiding van eigenlijk steeds gaande discussies over nieuwe parken, nieuwe gebouwen, nieuwe plannen en dergelijke. Hoe moet Curaçao daarmee omgaan? Kijk, je moet niet vergeten, het is een systeem die dateert uit 1926, dus dat is bijna 100 jaar geleden. Op verschillende plekken op Curaçao moet de natuur plaatsmaken voor economische ontwikkeling. Volgens minister Cooper, die gaat over de vergunningen, staat in het eilandsontwikkelingsplan dat deze locaties ontwikkeld mogen worden. Maar voldoet dit 100 jaar oude plan eigenlijk nog wel? Dit is het oude systeem. Ja. Het is eigenlijk, dit is eigenlijk de bestemmingkaart eigenlijk van onze EOP. Dus hier wordt het eiland in stukken verdeeld en elke stukje heeft eigenlijk een gebruik, eigenlijk, een bestemming. Volgens Seintje is deze manier van werken ouderwets en zijn er nieuwere en betere systemen beschikbaar. Maar het nieuwe systeem die is gebaseerd op dit is eigenlijk een transact eigenlijk waar de ontwikkeling van een rural preserve naar de urban core eigenlijk gaat. Dit is iets anders eigenlijk. Dus in dit geval is niet het gebruik eigenlijk belangrijk, maar de vorm eigenlijk van de urbanisatie. Om het eiland in balans te houden, moet de manier van werken aangepast en vaker herzien worden. Zo moet minder gekeken worden naar het gebruik in het EOP, maar moet er ook gekeken worden naar de vorm waarin er gebouwd wordt, of dit binnen het landschap past. De vorm is eigenlijk van hoe je gebouwen eigenlijk eruit gaan zien, hoe de straten eigenlijk ook eigenlijk met de vorm gegeven worden. En dat zijn de twee belangrijkste dingen. En dat wordt door een architect eigenlijk gemaakt. Dus overal wordt een architect eigenlijk erbij gehaald om die vorm eigenlijk te maken. Maar op Curaçao gebruik je geen architect, je gebruikt een jurist eigenlijk om het te schrijven. En een jurist die is niet opgeleid om een goede urbanisatievorm eigenlijk te bepalen. Alleen maar een architect of gecombineerd met een landschapsarchitect, die kunnen dat eigenlijk pas doen. En dat wordt eigenlijk in de Verenigde Staten wel gedaan. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Kijkt u ons via Facebook, druk dan op de volgknop. Kijkt u ons via YouTube, abonneer u dan op Extra Journaal. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens, dag.